De Oostrumse karklingels bestaan 66 jaar. En dat werd afgelopen weekend gevierd. Met onder andere de installatie van ereleden Bart Holtakkers en Rob Jeuken. De kartrekker dit seizoen bij de Oostrumse carnavalsvereniging is Bob Manders. Die net als vele andere hoogheden al een flinke poos zat te wachten. Heel eerlijk te zien hebben ze mij al 15 maanden geleden gevraagd. Dus eigenlijk is het voor ons een klein cadeautje dat we erbij hebben gekregen. Maar in ieder geval wel een keigaaf weekend al gehad tot nu toe. Maar zeg jij 15 maanden geleden, heb je dat zo lang verborgen moeten houden? Hoe doe je dat dan? Ik moet zeggen, in de zomer dat gaat dat wel allemaal. Maar vanaf de 11 van de 11 begint het wel te kriebelen. Sorry. En zeker met de aanloop die we hier hebben gehad in Oostrum. Nou, we zien dus op 12/11, daags na 11/11 begonnen met de aanloop. En dat is een spellenreeks geweest van 11 weken en 11 spellen tot aan gisteren. We hebben volgens mij 32 groepen en in totaal 380 man of zo aan metgedaan. Met allerlei opdrachten van klingelzuiken die verstopt is in het dorp. Tot panelen maken van ons eigen teamlogo als het ware. Nou, er zat van alles op en aan. En gisteravond was dus in het jubileumweekend de grote finale daarvan. Wat is hier nog allemaal gebeurd dit weekend? Nou, het is afgelopen vrijdag zijn we gestart met de bierkantes. Dat was een heel groot succes, was echt erg tof. Gistermiddag, dus zaterdagmiddag voor de kinderen, een middagje gehad. En gisteravond, feestavond. Nou, vandaag zitten we dus op zondag. Iedere dag is gevuld en zo zien we vanmiddag begonnen voor de ouderen. Lekker een stukje fly met koffie. En zo even een paar uurtjes BN gezeten. En nou dus achter ons in de tent nog gewoon even dunnetjes overdoen wat we gisteravond ook gedaan hebben. Gewoon een mooi feestje maken. En die tent is mede door Prins Bob opgezet en op de kop gezet. En ondanks de drukte binnen het familiebedrijf mag de prins op veel steun rekenen. Ja, ze zullen wel motten inderdaad. Ik heb met mijn broer en mijn ouders examen in bedrijf. Ja, als je omdraait zie je dan mooie tenten. Ja. Maar daar werd goed metgedacht. Genvrij, ook niet op als woensdag. Maar er werd in ieder geval wel goed metgedacht met wanneer ik net wanneer ik kan gaan of net wanneer het nodig zou zien. Dan staan jullie hier met z'n vieren. Wie heb je bij je en waarom kies je dan juist deze mensen om jou heen, Bob? Ja, om te beginnen, Adje 1 is Bovenrijd, Adje 2 is Max van Gogh en mijn nar is Bas Hoogland. En ja, waarom heb ik ze gekozen? Ja, van jongs af aan eigenlijk altijd kamerui geweest. We hebben een grote vriendengroep, moet ik wel zeggen. Maar ja, dat zie toch wel de jongens waar ik veel met heb. En geer met op stap, laat ik het zo zeggen. 66 jaar hier het bestaan van de vereniging. Heb jij zoiets, Bart, van nou dat is bijgebleven ooit een keer? Nou ja, heel veel. Maar ja, de optochten zien altijd wel de hoogtepunten. En zeker als je dan in Venray staat met de Piela's Cup en je wint hem. En we hebben hem een paar keer gewonnen en ook een paar keer 3 keer op rij dat je mag halen. Ja, dat zien al de leukere momenten ervan. Ja. Waarom is dat eigenlijk zo'n soort competitie tussen jullie? Waarom? Kun je dat een beetje uitleggen misschien? Ja, het is eigenlijk een gezonde strijd tussen alle wagenbouwers uit de verschillende dorpen. En de ene ziet er wat actiever in dan de ander. Maar ja, het is toch een beetje wie kan het mooiste en het grootste en het meeste bouwen met hetgeen van wat ze hebben. Ja, en dan is de prijs de bekroning op het werk wat ze in al die maanden van tevoren gedaan hebben.